Het is tongersje, Sontje april, de dag dat de Passion weer een groot succes is, maar wat hebben we de tjerken daaraan zongen? En de Friese Twitterdag is jouw trending op Twitter. En Joet zullen we bij Bient oude films onvreden bij We Want Cinema. Goeien en welkom bij Bient, het magazine van Omroep Friesland. Het Peerske Weekend is bij u omdoopt, daar weekend van de nostalgie. In Bient doeken wij in de vraat van de Zundap, de Poeg en de Kreitler van die gezellige oude brommers. Joet zorgen we bij Jan Blok uit Nijbeets en hij is de grootste bezitter van een Kreitler. Ja, deze machine is natuurlijk net bedoeld om op het dik te rijden. Het is puur circuit, is ook wel een zet lamp met niks op. Discotheek The Dance Factory, de TDF, van een soort mensen echt bekend als het Hof van Holland. Het is een begrip in heel Friesland. Maar Joet is bekend worden dat de discotheek in Belsum per direct haar dwars sluit. Daarmee is de Dance Factory al de vierde grote discotheek in Friesland die dichtgaat. Aan tafel eigenaar Jetse Hoekstra, Corné van den Erven, voorzitter van de Kennelijke Horeca uit Nederland. En Renzo Engweda, hij had een Facebook-site opgericht dat jongeren op reageren kunnen op dit besluit. Welkom heren. Ja, om bij jou uit te zetten, Hoekstra, juist hij dus bekend maken, definitief de stekker gaat eruit. Wat voor dag heb je het honger eigenlijk? Ja, nou goed, een dubbele dag natuurlijk. Hè. Voordat je Safir komt, dan heb je al een heel traject gewoon. Maar op een gegeven moment kom je dat dit verstandig is om dit besluit te nemen. En dan, want je herinnert er eigenlijk al heel lang mee om. Ja, goed. Je hebt een trainingszaak en je probeert zo best mogelijk voor te ondersteunen in alle ontwikkelingen. En je zorgt dat het proces steeds moeizamer verrent. Op een gegeven moment kom je tot het feit dat dat net lukt. En dan zie je, ja, richting de toekomst is het net echt een duidelijk perspectief. En dan maak je een besluit maken. En dan informeer je personeel. Dan breng je op een expertise doen. En waar ze doen, dan breng je dat je gasten. En breng je dat via de social media, maak je bekend. Dus een trieste dag, Joet. Ja, kan je wel zeggen. Ja. Ja, het is in elk geval het praat van de dag eigenlijk in heel Friesland. Renzo, toen is een Facebook-site begonnen, hè? Ja, zeker. Nee, social media, daar zit de jeugd gewoon op. En ik als oud bezoeker van TDF heb gewoon onwijs mooie tijd gehad. Momenten die je nooit vergeet. Ja, een soort berichten daar op Facebook? Ja, ik heb gewoon een bericht geplaatst van... ik ben gewoon benieuwd naar de verhalen achter TDF. Wat voor momenten heb je meegemaakt? Wat is er allemaal gebeurd? Dit is bijvoorbeeld zo'n Facebook-bericht, hè? Tweede kerstdag, al 25 jaar. Ja, je ziet het eerste seizoen. Heel veel mensen hebben een eerste liefde daar tegengekomen. Ik ben ook mijn vriendin hebben daar ontmoet. Dus ja, panterprintjes. Wat ik zei, zonder panterprintje was je niks in TDF. Kan het bestuurd voor jou als een verrassing? Enigszins niet. Ik zag ook met eigen ogen dat het bezoekersaantallen gewoon terugliepen. De jeugd, ja, dat gaat gewoon minder uit. En gewoon door de huidige stand van zaken. Die alcohol werd te stoppen met roken. Het is gewoon een opstapeling van allemaal dingen waardoor al die zaken gewoon kapot gaan. Er zijn nu al 4 kapot. Ja, want dat kon even van de Erven. Van de jeugd gaat minder uit. Die wet, de nieuwe drank- en horecawet, die is ooit in het leven geroepen om minder alcohol te drinken. En het is echt ontzettend triest om te zien dat er nu al 4 ondernemers gewoon moeten stoppen met hun bedrijfsvoering. Terwijl de jeugd die gaat naar de illegaliteit. Die komt in ketens die brandgevaarlijk zijn. Waar de hygiëne niet op peil is. En daar doet de politiek helemaal niks mee. En daar maken wij als horeca ons ernstig zorgen over. Maar de wet, eerlijk zijn, de drankwet, is het toch net verneerd? Ja, die is er om minder alcohol te drinken. En nogmaals, daar zijn wij niet op tegen. Want we vinden als horeca dat je daar heel goed en heel zorgvuldig mee om moet gaan. Maar als je dan vervolgens niet handhaaft en je roept een wet in het leven waar ze wel van gaan drinken, waar wel van alles mee gebeurt, dan denk ik van, joh, we moeten eens met z'n allen goed na gaan denken. Jij hebt er hele mooie momenten gehad. En dan denk ik van, Jetse, die paste een beetje op jou. Ja. Dat ging met allerlei regeltjes. Dat ging op het moment dat jij te veel dronk, dan ben je aan je hand mee van, joh, ga lekker naar huis, kom morgen weer terug. Bij een keet is dat niet. Dan word je gevonden, dan word je op de dijk gegooid en dan wordt er gebeld van, kom me even halen, pa. Ja, want hoeveel keten binnen in de omkring van Belsum?
Ja, goed. Je zegt, sinds die nieuwe wetgeving, dus januari is die ingegaan. De nieuwe drankwet. Ja, nieuwe drank- en horecawet. We zeggen op een gegeven moment dat er per week één bij kwam. In dat tempo. Want de jeugd weer gewoon perplex van, wij mogen niet meer. Ja, ze mogen wel op stap, maar geen alcohol. Ja, dat is net een wens. En die leeftijd wil men toch ontdekken en uitgaan. En ja, daar heeft toch een biertje bij. En dan kan een wet wel aan het mooi net. Ja, dat is net wat ze willen. Dus ze gaan boeten de wet om. En ze zien je gelegenheid op waar ze het zelf kunnen creëren. Maar heeft toch net een beetje het gevoel dat je de jeugd, de jongeren een beetje in de steek liet, nou? Ja, goed. Ja, wie laat wie in de steek? Hè? Ik denk dat de overheid de jeugd in de steek laat. Toch een verantwoording te nemen. En dat vind ik eigenlijk meer. Natuurlijk, ik weet dat alcohol net verstandig is voor jeugd. Maar daar neem ik mijn verantwoording voor. Wie neemt nou de verantwoording voor de jeugd die drinkt? Dat vind ik een punt eigenlijk meer. Ja. Herkent je dat ook, Renzo? Dat hield meer jeugd dus naar de keten tagiet? Ja, ik woon dan zelf in de stad, dus ik heb het niet echt zo. Ik maak niet echt zo mee, maar de jeugd die zijn gewoon op zoek naar dingen die eigenlijk niet mogen. Je bent op zoek naar jezelf, dus je gaat dingen experimenteren, de drank of drugs zelfs. En als dat gewoon wordt ontnomen, ja, dan gaan ze het wel elders zoeken. Dan gaan ze het stiekem doen, gaan ze het in keten doen. En dan beland je op een dijk knock-out in coma. In plaats van als er wordt gehandhaafd van je mag drinken, maar met mate. Ja, er zijn altijd mensen die drinken te veel. Ja, dat heb je met alles. Maar als je er gewoon toezicht op hebt van het mag wel, in plaats van dat mensen het stiekem doen, ik denk dat er dan veel minder problemen zouden zijn. Ja, de drankwet, we krijgen eigenlijk het genoeg stellen van wat de drankwet predikt. Daar maak ik me heel erg zorgen over. En ik zou echt willen pleiten voor een maatschappelijk debat met de ouders, met GGD, met politie, met horecaondernemers, met de jongeren. Om te kijken hoe we nou kunnen zorgen dat we niet meer voor ons 18e alcohol drinken. Want als je iedere verstandig mens praat of vraagt, die zegt nu van, nee, daar heb je gelijk in. Dat is niet goed, maar we willen wel iets proberen. Geef ze daar de ruimte voor en stop. Hou alsjeblieft op met de symboolpolitiek van, joh, we doen het zo goed. Maar neem je hem dan nou het initiatief om daar aan Oelis te komen? Nou, ik nodig iedereen hier uit. Maar ik kan erop reageren, want in het voortraject, voordat die nieuwe wet in uitvoering kwam, is er zo'n traject geweest, een platform. En daar zijn al die instanties bij betrokken geweest. En dan ben ik ook bij betrokken geweest. Toen heb ik die geluiden, die signalen heb ik toen afgegeven. Maar goed, er is eigenlijk niks mee gedaan. En dat zeg ik, oké, dat kan. Maar die inzichten die kon ik toen wel bedenken. Als je gewoon ons gedeelte wel regelt en dat grijze gebied niet regelt, dan wordt het grijze gebied groter. En waar verwiet je dat dan? Waar verwiet je dat? Nou, de politiek. Den Haag. Die is verantwoordelijk voor de wet en regelgeving. Ja. Kijk, en toen de drank- en horecawet 1 januari ingevoerd werd, toen hebben alle burgemeesters in Nederland gezegd van die wet is niet te handhaven. Daar kunnen we niks mee. Dan denk ik van, joh, val die ondernemer er niet meer lastig, pak dat anders aan, maar geen symboolpolitiek. En het is toch te zot voor woorden als we met z'n allen een wet in de wereld gaan roepen die niet te handhaven is, want dan hoef je het ook niet af te spreken. Renzo, is het eigenlijk een beetje een trieste dag dat de TDF er nou net meer is? Ja, nee, gewoon gisteren dan zie je dat gewoon het bericht van het sluit en dan besef je gewoon van ja, die momenten die gaan gewoon nooit meer terugkomen. En als zoek je dat elders, ik heb het nergens meegemaakt waar ik die momenten heb meegemaakt. Kijk, dingen als je ging een fles drank in de bus opdrinken en je hoopte dat je binnenkwam. Dat was toen spannend en nu lach je erom. Het zijn gewoon echt die leuke momentjes die je daar binnen had. Artiesten als een Hardwell, is nu de beste DJ in de wereld. Die is daar gewoon begonnen met draaien. Ja, dan moet je nagaan wat voor personen daar hebben gedraaid. Ja. Maar even naar de Heegthee-dagen, want Jo ben begonnen in... Ja, ik ben vanaf 84 ben ik betrokken bij Hof van Holland. Ja. Ik heb er 18 jaar met mijn vrouw werken. Ja. En vanaf 94 hebben we de exploitatie genomen. Ja, maar nou showen ik beelden van, nou ja, dit is ietsje later. En volgens mij de jaren 90, 96 is dit. Maar hoeveel mensen in Heegthee-dagen koenen erin? Ja, we hebben wel topdagen omdat er meer dan 2000 man kwam. En dat er 300 voor de doorbloeden steen, die konden er net in. En die woonden er graag in. Dus ja, we hebben echt hele mooie tijden gewoon. Ja, en je kan maar als eerste maar de borrelbus. Ja, dat is ook een heel uniek project. Dat is start in Belsum, dat klopt. Ja. Ja. En hoeveel wie er nou bijvoorbeeld Auro en Weekend? Auro en Weekend, nou, teleurstellend. Hè? Dat houden we 150 man houden dat op. Ja. En dan weet je eigenlijk wel van, nou jongens, dit is de laatste keer. Ja, dan op een gegeven moment, dan, als dan die tendens net omzetten kist, mooi alle voortrekt, innovaties en de nieuwe beperkingen die je hebt.
en het simmerseizoen dat er komt, hè, want wij zijn toch wel een seizoenbedrijf, ja, dan is het gewoon net verantwoord om tot te zetten. Nee. En het is toch ook wel heel triest, want we zijn het al, je hebt je vrouw de kennen leert. Ik bedoel, er leest een heel soort herinnerings. Ja, nou, dat is heel persoonlijk. Hè? En natuurlijk, dat betrekt je dan. Maar ik zeg ook even naar de doelgroep. Hè? De jeugd, die ontneem je natuurlijk ook een hele mooie tijd. Hè? Maar dat moet je wel mogelijk maken. Je bent ondernemer en natuurlijk heb ik een commercieel belang. Hè? Maar hoe beter de ondernemer draait, hoe beter je bestand bent in de toekomst. Hè? En dat je de trends kan volgen. Ja, dat wordt je op deze manier ontnomen. Ja. Dus ja, wij zijn altijd op een bepaalde manier ondernemer geweest. De discotheek-exploitatie zeggen we toch als dat wij serieus nemen en innovaties en trends die mij volgen. Als geen aansluiting bij de doelgroep. Nee. Nog eventjes, want de Treemter is er al net meer in Grauw, een grote discotheek in Wolverkeer is er al net meer. Jouweren is er al net meer, dus nou de Dance Factory, de TDF. Vallen er nog meer om? Nou, ik hoop het niet, want buiten het alle persoonlijke leed en dergelijke, dus diep triest voor een ondernemer. Dat die gewoon aan de hand van, omdat de wet niet functioneert zoals die zou moeten functioneren, moet stoppen. Ja, maar ik hou mijn hart vast. Maar ik hou ook mijn hart vast dat al die jongeren in de illegaliteit vluchten en wat daar gaat gebeuren. En nou, die twee dingen baren mij erg veel zorgen. Ja. En Renzo, wat is er nog wel met Facebook? Ja, we hebben grote plannen. We zijn even een beetje aan het overleggen met meerdere partijen, oud-bezoekers van TDF en ook mijn leeftijd. Er is toch wel een beetje overleg geweest van, zou het niet leuk zijn om niet als TDF als naam zijnde, maar gewoon als oud-bezoekers gewoon een reunie of iets te organiseren. Gewoon nog één laatste keer met z'n allen gewoon die momenten te herbeleven. Een reunie, zou dat wezen? Ja, ik vind het fantastisch en hartverwarmend wat hier rond zit. Ja? Dus TDF die zit wel midden in de maatschappij. En daarom is het een beetje dubbel dat het nou ophoudt. Hè? Ik ren er wel mee om. Ik vind het jammer dat het zo rent. Want moeten dat je als ondernemer een belang hebben. Zorg ik even verder. Er stopt gewoon iets. Ja. In een gemeente. Maar jou ben ik ondernemer. En ondernemers hebben altijd plan. Even ter afsluiting, wat zie je nou in de toekomst van? Ja, nou ja, goed, ik zal me goed berichten op wat er nou gebeurt. Ik heb op het moment verstandig gevonden om de exploitatie stil te zetten. Je zegt nou wat er gebeurt om je heen en wat voor effecten. En dat je toch wel midden in de maatschappij staat. Dus ik zal me echt berichten hoe verder. Ja. Maar evenementen of schuurfeesten, of wat krijgen we al in? Ja, ik heb gekend zijn. Er staan om je heen heel veel boerenplaatsen die hebben de scoren. Ik zou misschien maak daar wel los en daar mooi alles. Dus misschien maak ik daar mijn hel wel ziek. Scorefeesten op Belsen. Nou, ik wil nog één ding zeggen. Heel kwart. Jetse die zegt, wij staan midden in de maatschappij. En ik nodig iedereen uit om bij Koninklijk Horeca Nederland zich te melden om de maatschappelijke discussie op te starten. Tiegetank van je bijdrage in Bient. Graag gedaan. In de weken van de nostalgie gaan we bij Omroep Friesland waarom naar de heren van de Zundap, de Poeg en de Kreitler. Van die gezellige oude brommers. Maar dat is Joert even oors, want Joert showen bij Jan Blok uit Nijbeets. En hij broekt zijn Kreitler als een wier racemonster. Het is wel een machine die een prototoeren draait en wel een prototrillingen veroorzaakt. Ja, en tritjes hebben we nergens om lastig in. En het is gebeurd bij een wedstrijd dat er een tritje van ons tegen alweer en dan steen we aan de kant. En dan is het einde racen. Het is altijd een poetsen is ik vaak. Het poetsen van een machine, dan ben ik net zo poetserig trouwens. Maar het poetsen van de machine betekent dat je heel nauwkeurig alle lietse dingetjes, terwijl je aan het poetsen bent, controleer je dat als het inderdaad al in een vers zit. Ik ken de hut. Ik ken het, ja. Vertel. In principe, ik kan er 160 mee rijden met dit vermogen wat ik ga. 160? 160. Ja, kijk, als jongen van 16 jaar natuurlijk reed ik vroeger op een kruidel. En wij gingen vroeger, ik hou altijd wel wat met de racerij hoor. Wij gingen vroeger natuurlijk ook naar de TT in Osten natuurlijk. En zo in die tijd in de jaren 20 de 50 we gewoon een Grand Prix klasse. En dat werd gewoon op wereldniveau waar dat maar raced. Ja, en je reed een zelf op kruidler en kruidler wie dus wel een merk wat een hulprotte in die racerij gebruikt worden. Ja. Dus daar hing je ook wat mij, want je reed zelf op een kruidler en dan wordt het daar natuurlijk op het circuit waar het daar maar raced. Het is natuurlijk een hobby om zo'n bromfietsje op te voeren. Dat die we vroeger toen we 16 jaar in, maar dat natuurlijk ik daarvoor met die dingen op. Ik ben er nog in wezen al 30 jaar verder. En ik ga nu de technische kennis wat ik vroeger dus net hier, om zij iets gewoon sneller te krijgen. Kom je wel eens op het dik met dat ding? Ja, deze machine is natuurlijk net bedoeld om op het dik te rijden. Het is puur circuit, is ook wel, er zit geen lamp met niks op.
is natuurlijk ik verbeen om ermee op de dik daarin. Want ja, het spel is natuurlijk net zeker een Wat toch je wel eens? Ja, zo nu en dan rijd ik wel eens even op de dik en even kijk van een wedstrijd, even kijken dat de giering en de snelheid goed zit, dat het goed rijden kan. Even snel even een stukje op de dik. Maar net verzekeren. Het spel is dan ik net verzekeren, dus je moet er wel een beetje voorzichtig mee zijn. Je kan natuurlijk de buren, soms straks kan je even rennen, ja, dan kan je wel wat van lawaai, dat soort dingen houdt. Als ik hem hier start en ik rijd een stukje over de dik, dan jaren ze aan de andere kant van de beet en dan zeg je, oh, die bok is ik mee bezig. Voor de omroep dacht je dat wel. Ja, de politie zocht net naar je Dat zou programma. hopen dat we geen politie zullen. Get some motor running. Head out on the highway. We're looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire up your gun. Explode the space. And let the true nature shine. Ik ga de Noord maken gewoon. Geen enkele coureur die komt er heel fris van de racerij houden. Dat maakt het niet in is. Het ernstige dat ik gewoon dat ik een vrij stevige highsider kreeg. Een highsider wil betekenen dat je in een slip rijdt en één keer krijgt de grip en dan je echt een slag over de kop. Dan heb ik me de hele kap van het schouder is me dat er afschoot. Dat heb ik elke dag heb ik daar last van. Ja, dat is een risico wat je wil rennen. De kop heb je er maar niet van, dus daar moet je vriendelijk op blijven. Dat is het eerste waar je mee op de groen komen, als de reactie. En morgen dan hebben we omtinken van de poeg. Heel wat oors. Zelf bepalen wat er op het gruttedoek in de bioscoop te zien is. Waar wil dat nou net? Bij het nieuwe initiatief We Want Cinema, dat Joen van start gaat, kunnen jou en ik zelf uw eigen favoriete film programmeren. Oude films krijgen ze weer een nieuwe kans publiek en de sjogger kan hem zelfs weer even onderdompelen in de eigen herinnerings. We praten over dit initiatief met uw eigen cultuurzaakkundige Sjoerd Bootsma en Fredo Buwalda van Sliekerfilm. Welkom allebei. Ja, Sjoerd, door jou is Joen de kick-off van dit nieuwe initiatief. Ja, wat zeg je dat mooi? Wat? Ik vond dat je dat heel mooi bracht. Kick-off? Ja, nee, gewoon hoe je dat net zo vertelde wat het was. Oké, ja, dat kijk deed eens je. aan. Ja. Nou, maar de vraag is eigenlijk, wat is dat nou correct? We Want Cinema. Ja, precies wat jij zegt. Een hele mooie, het is eigenlijk een manier om zelf films te programmeren in het filmhuis. Dus je kiest een mooie film uit. Er staan echt geloof ik wel een paar honderd in die lijst. Die wordt Maar daar er is dan een lijst, vertoond. je moet ja, er ergens is een kiezen. lijst. Ja, en Oké. ik dacht het is heel erg ingewikkeld, maar dat is dus echt heel erg makkelijk. Je kiest een mooie film uit, je zegt die wil ik zien. Je vertelt aan je vrienden, dat kan heel makkelijk op Facebook tegenwoordig. Hè? Die film gaan we zien. Het kaartje kost iets van 8, 9 euro. En dan that's it. En dan kun je gewoon een film kijken die je graag zelf wil zien. En door jou is Joen de kick-off. Het is een initiatief wat begint Joet in Ljouwert, want het is al landelijk, hè? Nevens mij. Het is al landelijk, toch? Ja, dat klopt. Ja, het is een landelijk initiatief wat vorig jaar is starten. Door de We Want Cinema organisatie. En ze hebben een aantal filmtheaters om zich boen. Dat binnen er al een stuk of 16 zou je me holen in heel Nederland. En wij binnen nou ik bij ons sluiten. Ja. En Sjoerd, jou dan de kick-off. En dan moest ik een film, Ja. de mooist een film voordragen. En dat is, Ja, ik dacht Charlie Chaplin. want, Dat vind ik te gek. ja, even Sjen. Let us fight to free the world, to do away with national barriers, to do away with greed, with hate and intolerance. Let us fight for a world of reason, a world where science and progress will lead to all men's happiness. Soldiers, in the name of democracy, let us all unite! Ja, Charlie Chaplin in de film The Great Dictator. Dit is die lievelingsfilm? Nou nee, want dan had ik hem niet gekozen. Maar wel een film die ik heel erg leuk vind. Heel lang niet gezien heb. Ja, en Charlie Chaplin is gewoon echt een held. Ja. Ja, ook al is dat 80 jaar geleden of zo. Die man die brengt dat doek echt tot leven. En dat vind ik echt heel erg knap. Vind ik heel erg leuk om op zo'n groot bioscoopscherm te kunnen zien. Ja, Fredo, deze film is dus Joen te Sjen. Ja. En Doe is programmeur van het sneakerfilm. En Doe juist nou eigenlijk die taak uit handen. Ja, klopt. Voor Bezuiniging, hè? Dat is- Bezuiniging.
Nee, ze zitten net helemaal in elkaar. Het reguliere programma gaat gewoon terug in slieke film. En als programmeur van het filmtheater jou ik een aantal slots in de weken vrij. Via We Want Cinema. En die tijdslots die kan het publiek dus zelf invullen. Als dat net gebeurt, dan gaat de reguliere programmering gewoon terug. Want het is wel zo, als die een evenement heeft ommaken, dan moet er eerst een minimaal aantal kaarten verkocht worden. Hoeveel? Bij onze zaal is dat ongeveer 620 kaartjes moest dan verkocht hebben. En is er een soort respons eigenlijk al? We moeten nog los. Dus Ja. het is Joen de eerste keer. Dus dat is nog even afwachten hoe dat gaat. En als er nou net genoeg mensen daarop reageren, of net genoeg mensen binnen die een bepaalde film zien willen, Ja. dan gaat het hele feest net terug? Nee, dan gaat het net terug. Dus de wist van tevoren precies waar stond dat best. Zou wel als Maar die publiek mensen hebben wel als, vertellen, of niet? Ja, maar die krijgen dan het geld weer gewoon weer omstarten. Dus je bent Er zelf is een beetje verantwoordelijk voor dat die avond een beetje loopt. Ja, Ja. je moet eigenlijk zelf gewoon Ja. via Facebook vrienden optrommelen. Ja, dat is het hele idee. Dat is dus maar een groep mensen. Of het ken ik maar squallen. Of stel dat ze zelf een film maken. En dan wil ze graag dat die in de bioscoop weer draait. Of in het filmhuis. Dan kerst ik met de organisatie op tafel. Ik zei, ik wil mijn film graag beschikbaar stellen. En dan wil ik mijn eigen première organiseren. Nou ja, dan zorgt ze wel dat er genoeg mensen komen natuurlijk. Ja. Dus het biedt heel volle mogelijkheden ik voor orenmees. Nou, het is echt wat nice in Ljouwert. En 100 jaar waarom weet ik wat nice eigenlijk. Want de bakermat van de bioscoop, dat wie eigenlijk in Ljouwert. Lid even zien. De Ljouwerter George Christian Slieker, weer de groenlezer van de Frieske filmindustrie. Slieker, van Hoes uit een merkenman, kocht in 1896 een cinematograaf en reizigde daarmee terug het land. Daarmee weer de eerste bioscoop in Nederland een feit. Begin 20e eeuw waren overal in Friesland bioscopen iepenen. En op dit stuit binnen er 12 in uw provincie. Het filmhuis in Ljouwert waar het vrienden hier omdoopt ta Slieker Film. Tanijt eens onder bioscoop pionier. Maar wordt dit nou aan zijn echt een beetje de toekomst, jongens? Dat het publiek dus echt de films kiezen mooi? Ik denk dat er wel een vast regulier programma bloed bestaan. Maar dit soort dingen zijn wel heel erg van deze tijd, denk ik. Maar alle video-on-demand en Netflix-mogelijkheden. En dit past daar heel erg in thuis. En het leuke hiervan is dat is nog wel de beleving heeft van naar het filmtheater gaan of naar de bioscoop gaan. Dan kan je met een groep heen en dan kan je nooit praten over de film, drankje erbij. En op een groot doek natuurlijk. En goed geluid. Dat is de beleving van een filmtheater. Aan de andere kant, je moet het wel van tevoren moet je dus iets invullen, hè? Ja. En vaak, ja, dat heb ik heel vaak, als ik naar de bioscoop wil, dat is een impuls. Er is niks op televisie, dan ga ik, misschien is er in de bioscoop wel wat. Nou moet je dus van tevoren, moet je dat al, ik ga nu jouw weekend, ga ik die en die film zien in het Slieker. Ja. Ja, dit wordt ik iets meer zien als het wordt iets meer zien als een event, zeg maar. De organiseert het echt, alleen nog op mij die vrienden en dan is het idee dat ze de film kiezen van die wil ik zo graag nog weer een keer zien. Of deze film is het helemaal net draait in Nederland. Die wil ik gewoon hier naartoe helpen. Je bent te downloaden, toch? Ja, dat is mag ik dat net zeggen op televisie? Nou ja, dit is ook een vorm van downloaden. Want als je gaat downloaden, dan ga je naar een website en dan denk je, oh, die film wil ik zien. En dan ga je hem downloaden. Maar dit is een beetje hetzelfde. Ja. Je klinkt hier op een lijst, oh, die wil ik zien. En dan ga je naar het filmhuis. Maar het is ook net zo dat er alleen maar oude films in de catalogus staan. Die catalogus heeft inmiddels haast 1500 films. Maar wat krijgen we dan? Dat is ik nog wel eens keren. Want krijgen we dan de grote kaskrakers aan zijn ek in het filmhuis? Die Hard with a Vengeance en dat soort hele orenfilms. Nou ja, ik neem maar eens. Oh ja, deel 3. Die Hard, weet ik net. Nee. Rocky 8. Rocky 8. Nee, maar een beetje de kaskrakers. Krijgen we die nou aan snack te zien? Nou, de organisatie van We Want Cinema is eigenlijk starten met het werk met alle filmtheaters. Dus de catalogus sluit er ik wel heel goed op aan. Maar de shows wel dat er wel een beetje een Gries gebied zit wel wat commerciëlere films tussen. En animatiefilms en ik kwam van de week Kick-Ass geloof ik tegen in die lijst. Dat is ook een mogelijkheid. Ja. En het is maar kijk welke distributeurs er ik ons. Even de website nog? De website voor de meeste wewantcinema.com.
Dat is wel te onthouden. WeWantCinema.com. En kunnen we nog ons komen bij Charlie Chaplin? Ja, volgens mij wilde je nog 10 kaarten weggeven. Dus, we kennen al wat kaartjes voor Jan. Nou, dus, hoe doen we dat? Ja, dat is een heel mooi idee. De eerste 10 bij de kassa kun je vergezen binnen? Ja, moeten ze jouw naam noemen. Ja, dat is het codewoord. Ja. Arjen de Boer. Nou, dan kun je vergezen binnen. Tiegetank of Beer Boelo, dat mag ik. Ons Beer Boelo vind 4. ik ook wel mooi, ja. Mooi, dan is het goed vreed, maar vanzelfs ook weer een nieuwe aflevering van Bient. En dan zullen we het haar over het succes van de Nederlandse hutfietsers. Dat doen we onder andere met Luc IJzerga. IJzerga komt van Friendship en werkt voor de Belangenvereniging van Hutfietsers. Dat is mooi, waar we het ontan hoe dan ook nog een hele gezellige dag.